Die mensen gaan dadelijk keihard draven om als eerste bij de audiokoor te wezen. Ik ga net mij draven, maar ik ga wel even opnemen hoe het eruit ziet. Geweldig. Even snel wat droeg is. Juist de jongen. Zo. Dus die jongen weer Bart en ik even in de stad en een drankje, een vrijdagmiddagborrel, maar wat gebeurt hier al hier? Het valt van alles uit die boezem mee. En dan kan je dan een dikke zwartbuien bij Del. Ik wil ook weer maar de laatste kilometer, maar ik ben echt helemaal dat hier. Man, je brengt de auto trouwens naar dan water, dan krijg je er een voorkeuring voor de APK. Ik hoop dat het er doorheen komt. Dat was nog een orde BMW had, denk ik. Ja, de auto maakt wat aparte geluiden, dus ik weet niet dat er wat door de APK komt. Ja, maar even. Het is vooral dat de auto koud is en ik riet steeds maar rechts de bocht op. Geweldig. Suzanne en ik kregen om elkaar, die moesten keuken stylen in. Wie moest ik beginnen? Jester maar. Wie leuk? Ja, wie leuk. Ik sla ze maar de rommelmarkt in werken. Ik weet wel. Is het door? Langzaam rijden. Rommelmarkt. Wat is die meestal in de regeren, ja? Van die technische man, die zit op de technische korting. Mensen willen meestal rennen op je del. Want niks keepje. Ja, dat zijn ook een slimme machine. I'm gonna say, let's go. Van Tjerke ook wel best een Nirvana draaien. Wat is dit? Een Nirvana, Tjerke? Here we are now, entertainers. Meestal ren je dus al terug naar spullen terug, maar als je pas meer horen, dan kan ze pas kreepjes zingen. Toch Annette? Ja. Dus we kennen ook gewoon Sjen naar de kabels. Dat is een mooi hit. Hoeveel minuten nog? Nog 10 voor je? Nog 10 minuten? Oh, dat zijn de meubels ben het. Bent u van het Nieuwsblad van Nee, Noorden? nee. Oh. Nee. Ik denk dat komen we vanavond even op de tv. Maar je hebt hem nog vast dan? Ja. Je zit er nog bij zo van Ja, dat is voor mij. oor pakt dan oren, hè? Ja, dus ik moet er ook bij wijzen. Ja. Maar ze zal wel spul beet pakken en dat dan dadelijk gelijk keepjes zodra wat het los geeft. Dus mensen hebben die hadden fietsen wel vast. Van harte welkom bij dit fantastische rommelmerkenfeest elk jaar weer. Meer dan 2 ton hebben we al binnenhalen bij 40 rommelmerken. Verdikken. Ze hadden al eens dingen. Dat wordt het niet, dat vind ik mooi anders. En nu ben je helemaal verkeerd bezig. Je had de camera, je maakt een keepje. Wat dan? Nou, ga je volle meer hoor. En die camera, Ja, die camera hakt niks aan. die ga je toch zelf al, die hoor je net meer. Oh, zo, nee, op mijn camera ook net als jij. Wat een druk die joh. Vregend is natuurlijk. Die wil er bovenop liggen? Nou, ik denk een mooie pomp, maar het zit er heel naar in. Dat is het glas gemaakt. Hier niet wasket, die, deze, hup, sa, hup. Nou. In je koof, huppakee. Ja. Nog beslezen, nog zezen. Ja. Nee, of je jongen. Kun je er altijd mee krijgen? Jawel. Ja? Ja. Dit is dan dit is net een digitaal. Ik kan ze ombouwen laten. Ja. Je bent op zich naar je reden zo? Nee. Nee? Nee, dat heb ik thuis al liggen. Ben je weer, gaan we hier? Ah, Een bekende werker eerst. hoe idee? Ja, weet je nou joh. Nou goed. Ja? Ja, Wat ik, door elkaar boven? ja, ik kan aan zijn auto wel ophelden, ik wil berekenen. Wat dan? Nou, ik heb een acht spul, dus Ja? het is wel een autoritje. Maar. Ja, dit ben Je mag alleen aan het einde opdagen. hij doet het gewoon, hartstikke bedankt. Geen PTV natuurlijk. Nee, geen PTV bestaat niet meer, hè? Nee, dat is niet meer. Nee, dat is voorbij. Dat is de vervanging. Ik ben ook de vervanging. Ik neem maar door. Ja. Oké. Wout Gestel, die zit nog tussen en ik had de oornaam. Mooi. Maar ik heb verder onder de naam de Frieske Vlogger. Op YouTube. Vlogger. Dat hebben we ook een keer. Oké, ja, dan moeten we op YouTube kijken. Ja, inderdaad, ja. Nou, mooi. Ik ben een aardig bruin geworden vandaag. Op naar Drachten, dan moet ik jongen. In het voorprogramma van Kings of Diamonds. Oh, come on, let's hear it from the sun. Ja, maar dat jongen dus gebeuren op dit podium hier.
8 uur worden we heel worden wachten. Want het begint om 11 jongen, dan begin je te spelen. En dan speel je wat goed, een uur denk ik. Dus dat ik dit keer even chillen. Dat is ook wel fijn, hoor. Dus chillen, hè. En vaak doe je dat als je in een band speelt, een backstage. Het is uw eerste echte concert, om het zo maar te nemen. Het draait nou toch wat meer om uzelf dan om het feest, vind ik. het leuk vinden. Ik hoop dat er wat mensen komen, man. Ja, dat is ook wel zoiets. Ja. Maar ja, de Friese vlogger is aanwezig, dus op zich moet het goed komen. Wat zijn de Friese vlogger? Geweldig! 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 Geweldig. Rekker van achter nou, hè? Ja, lekker, ja. Jij staat er wel eens. Rekker! Was dan trekker? Nee, het is wel wat wezen, hè? Ja, hè? Het is wel wat wezen. Rekker! Rekker mijn ploeg! Nee, maar 2 keer dat. Het is. Nee, ja, je hebt gelijk. Lekker. Nou, is toch gelijk van het podium al? Hè? Wat een hitte, joh. En ik zal jullie meenemen in een korte terugblik. Geweldig. Mag ik het zo zeggen, ja? Vond je nou een leuk filmpje er dan toen omheen? Was het meisje en abonneer dan. En had je nog een leuk evenement waar ik deel kom had? Laat het me dan even weten in de comments below. Ah, jongen! Hey! Geweldig.